basketbalwedstrijd zonder een scheidsrechter. 4 Limburgse mannen fluiten momenteel op het hoogste niveau. Dat zijn Ronnie Denis, Johnny Jacobs, Ludo Sempels en Samir Krehic. Het laatste duo floot vorig weekend nog de wedstrijd tussen de Leuven Bears en Bergen. En zo'n wedstrijd leiden is niet eenvoudig. Basketbal fluiten is veel moeilijker dan voetbal. De scheidsrechter bij basketbal die fluit onmiddellijk, die moet kordaat zijn. Bij voetbal heb je nog een reactietijd. Het is niet alleen het fysiek, het is ook de concentratie die 40 minuten moet behouden blijven. Want anders, zoals je ziet op het laatste, kan het snel uit de hand lopen. Dan moet je zorgen dat je heel kordaat optreedt en snel alles onder controle hebt. Probeer geen thuisfluiter te zijn. Probeer enkel naar nummers te kijken. Ja, als ik bijvoorbeeld een hout halen tegen Tongeren zou moeten fluiten vandaag, dan ga ik niet zeggen ik fluit een fout tegen Martijn Hendricks. Dan zou ik moeten zeggen ik fluit een fout tegen nummer 7 blauw. Uiteindelijk speelt je met de brood van die gasten hier. Dat is een feestdag voor hun. Hè. Dus die trainen 5 dagen op een week. Hè. Waarom? Dat ze mogen wedstrijd spelen. Hè. Ja, als ze wedstrijd spelen, ze verdienen hun brood. Hè. En jij hebt eigenlijk dat eer om wedstrijd te leiden. Zowel Samir als Ludo begonnen te fluiten om een bijzondere reden. Ik ben er eigenlijk ingerold door mijn vader Weile. Die is altijd nationaal scheidsrechter geweest. En ik ben van kinds af aan altijd bij hem mee geweest. En zo ben ik eigenlijk de arbitragewereld ingerold. En nadat mijn vader een hartaanval heeft gekregen op het veld, heb ik 2 jaar later heb ik dan arbitragemicrobe overgenomen. Eigenlijk ben ik in 1992 naar België gekomen als een ontgeemde. Tijdens de Boereloorlog ben ik naar hier gevlucht, want mijn vader is hier een coach geweest in destijds van Kuwa Haltaal in het jaar 92, 93. Hè. Ben ik nog even gaan spelen. Nadien ben ik in een klein zaaltje in Zonhoven begonnen te arbitreren. En zo is eigenlijk mijn carrière ontstaan. Johnny Jacobs is al bijna 20 jaar scheidsrechter in eerste klasse. Hij is aan zijn laatste seizoen bezig, maar doet meer dan fluiten alleen. Ja, ik ben FIBA-instructor. Ik ben dus eigenlijk ook met internationaal scheidsrechters bezig op internationaal toernooien. Maar ook, zeker ook in de provincie ben ik verantwoordelijk voor de cursussen. Ik ben ook voor gans Vlaanderen verantwoordelijk voor de opstelling van de cursussen. Ook voor de begeleiding van scheidsrechters. Het controle doen van scheidsrechters en dergelijke meer. Dus echt meer de pedagogische taak die ik dan daar vervul. Het basketbal in Limburg is nog op zoek naar scheidsrechters. En als je de mannen mag geloven, is het een fantastische job. Je moet denken, ik ben 50 jaar, ik heb basketbal op topniveau kunnen doen tot mijn 50 jaar. 20 jaar lang in eerste klasse. Dat betekent een ganse wedstrijd opstaan. Een speler op dat niveau, die staat maximum een halve wedstrijd op, laten we zeggen gemiddeld. Wij staan een volledige wedstrijd op en dat is wel boeiend. En tevens, ja, als je dan op hoger niveau kunt geraken, binnen een buitenland, zal maar zeggen, ik heb in Brazilië gefloten tot China. Dat zijn zaken ja, die toch iedereen moet aanspreken. De fijnste basketbalervaring naar mij toe is de vrienden dat ik heb hier gemaakt. En dat is onbetaalbaar.